Aangename kennis wat my nie ken nie. Ek is Eddie Zykes en ek is een van die boys as Notas en welkom by Eddie Zykes Reacts. So vandag eerste wil ek dankie sê. Okay, voor ek nou ingaan met die reaction. Eerste wil ek dankie sê. Dankie aan elke persoon wat hier gekom by die eerste reaction. Ek wil dadelijk geskiet het, wat hier ek het, die hele ding, ek wil dadelijk geskiet het en ek wil sê, nee, jy gaan my wees in my gewoon, my swatch wordt in my gewoon kippie, maar ek het toen niet dadelijk geskiet het, maar ek het like in die viewers gekyk en die stats gekyk van die hele eerste episode, van die eerste video wat ek geskiet het, eerste reaction. So, ek sê dankie vir die kaalse man, dankie vir die kaalse. Hulle die kom ek raak ek jare. Ek gaan nou aan scripts aan begin soos weer 2-3 views. Yes, is 'n hele video 20 minutes van 2-3 views en so. But nee, het weer alwees hulle gee 70 views. Is nou nie baie nie, is nog nie high numbers nie, but okay, is a good number om in te staan. And also 2 subscribers, ek kan nie dankie sê vir hy mense wat hier gekom het. But alweer, ja, soos julle gehoor het by die eerste video, dat ek nou finally terug is, ek gaan nou constantly skiet, frequently gaat ek nou skiet, en dan gaat frequently release, ek gaat uitzet. So alweer mense, alweer oos is vandag hier, ek weet nie wie allemaal van Ayla Covey ken, ek weet of ek het recht sê, Ayla Covey of Isla Covey, maar Ayla Covey het fietsen van Wizard Lottering van die baai. Alles van haar, Santana, hy kant haar, Friedenberg, hy mense haar, van die wolven, denk ik. By the way, you get it. En ek het die self ding gekies, ek het like een scroll en self gekies, die persoon het my approach, nou vraag of ek een reaction kan skiet. So ek gesê, ek doen nie hy nie, but sinds het nou weer in die begin is en so, het ek het sê, nee, you know what, laat ek maar react op die man. So, alweer is Ayla Covey, die song sy naam is Laat Weet My, soos julle klaar nou in die heading sien, of aan die begin gesien het by die intro, Laat Weet My, so, alweer, Lorenz is nou nie hier vandag om die vibes te brengen, en Realdo is ook hier vandag om die vibes te brengen in die video nie, but alweer, ek sal seker maak, ek breng julle die vibes hier, en ons react op die song, so alweer, let's get it Owens. Dan gaan we zo'n Mexican vibe, maar ik hoop dat die man kan houden met de autotune man. Lijkt wel mij zoiets mijn bro, maar away. Let's go on vooraf. Ik zie niet de lyrics op zeggen, dus wat de lyrics voor. Kijk gewoon hier, wacht. Kijk, die was nou de perfecte intro. Nou. Die man heeft 15 subscribers en 508 views mee bro. En die man zijn quality klinkt klaar. Zoals mensen wat 1k views krijgen of 2k views. Je weet hij mensen. En het klinkt zo beter als hij mensen. Zo'n quality wat 50k laat en zo. Maar away, sorry nou, hij was nog niet de quality, maar ik like muziek met de rechte quality. Yo man, mijn bro Ozzy in 2024, dus ik kan niet nou met die quality nog komen. Of geraasde mics kan komen man, alsjeblieft. Moet niet hele mics bij dingen zoals kopie, because ik zei dus kopie Dixon's werking, na IT. En wie even voorbij Dixon komt, na ik prof ze hele, but away. Wow! What die man? You can imagine die man is bij een party of iets, no? Die man zei, hoe gaan hij maken als je jou aandacht moet in? Zij kijkt voor hem, je houdt dit aan. Als je wel twee samen moet leven.
sorry vir die baie pauses, maar so ver my bro is die beat laat as vir my bro. Wat even nou wat gebeur, ek voel dis 'n build-up is wat even nou wat gebeur, ek hoop het moer uit, ek hoop het net moer uit manne, so away. En die man sang amazing my bro, die man sang amazing, soos ek is nou currently, bezig met 'n pop artist, maar ons try nou om R&B pop en hy te doen, but away, die man klink clear en amazing my bro, ek kan props vir hy gee. Ek hoop die man maak het soon as possible, of in die jaar nog. Oh yeah, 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 yeah. Hi boy! Hoe zou het bij like just in de data the way ze bij rij voelen ze de data kar ik assume this was it bedoel ik man nou me bro like als je kan uitkomen en kan respond zeg ja in de comments me bro wat means that no So definitief nou as hulle by 'n winding of zoiets en hulle praat across the room of so en hy sien kyk hier as jy weet jy kan uitkom as jy weet jy dan gaat wega ek sien hulle klaar en dis klaar so laat ek my optrek ek kan nog so maak so I don't know weet jy wat die niggas aan het let's go Come on, boy. Mana we gaan nou kom? Hi, bo. Was hij nou al? Zo'n fight er nog uit nou? Nee, man, nou sir. But anyway, ik zie nou hier zijn einde, ja, ik zie nou inderdaad einde terugkomen. But anyway, die zou je meestal potentieel gehad om een middle album song te wees, of zo, een middle mixtape song of zo. Maar dat is voor mij is de intro. Als intro heeft voor mij man, hele moet mij nog gegeven. Die op de beat is klaar gevaarlijk. Als je nog een op een second verse gaat, of als die zanger misschien op een second verse gaat jumpen, dan is het nog gevaarlijker. Maar hey, wie is ik? Een muziek. Ik is maar net Edith Jakes. En die bootjes, nootjes. So away, nice shout to Ayla Kobe. En nou was het disappointing. Was het? Zijn laatste iets salty gezien op Facebook. By the way, was kijk voorbij jij, als nieuwe dingen, nieuwe goede dingen. By the way, was gaat aan met me. En nee, kijk die shout-out voor jullie toe in bro. Nee, die song was gevaarlijk. Jullie wees voor ons. Nee, jullie heeft nog once dingen. Die levels met bro, die levels aan die bias. Gewoon, ik weet of eigenlijk Kobe van die bias. En van, was het dus aan van hij kan het met bro. So, away, nee. Ik kan één ding zeggen, nee, jullie was gereed. Ik moet zeggen, jullie was gereed in die naam moet zeggen. Ik hoop baas nog mannen. En, wat die wat nog in doen mannen. Los jullie zomaar, ik niks op moet ik in de comments van die reacten. Ik zal kijken wat ik kan doen. Ik promise niks, ik zal kijken wat ik kan doen. En away, voor nou, audio's mannen, ik zal maar uitkopen jullie. Keizer Blik is ook speciaal, dat ik was zeggen audio's draaien. Maar jullie weten dus wat ze doen, Keizer Blik moet die man aanvallen zo, hoe collecten die mannen zo dus mannen. Mannen, als jullie van mij gaan dus, ik zie nou, als jullie van mij gaan dus bro, ik zelf een studio, zelf achter die mic en nou, ik kom terug bro, ik ga van mij is het woodskoot laat gaan bro. Hij is kagay. Anyway my bro, ik is Edith Jakes en die is Edith Jakes X. So ja, anyway mannen.
Wanneer vergeet om te like, follow en subscribe. As jullie dingen op Facebook zien, share die ding met bro. Geef voor je vrienden. Ze willen niet eens met je bro eten of op andere mensen. Ze willen niet met de persoon zoals ik. Misschien doe je het album, maar doe ik het album review. So away, I speel uit te zijn, but voor je fans, mijn bro. Als er fans zijn buiten us, nee, share die ding voor je mensen. Jullie weten en ik dus code die voor jullie. Ik zal op jullie favorite zoals ik, wanneer ik kan, op mijn tijd. Jullie gaat voor mij voorzien. Anyway, ik is uit.